Dit programma wordt mij mogelijk maken door de Museumvereniging. Goh, je kun je haast net intinken, hè? Dat je hele huishoudings wennen in grutte jermoed, soms hier letterlijk in holm in de groen. Dat is het verhaal wat ze hier vertellen, de Spitgate op de Harkema. Ben ik heel benieuwd of ze hier wel stille skatten hebben. Hoi. Hallo. Hallo. Miranda Werkman. Welkom, Simon Hoeksma, bestuurslid Spitgate. Ja, dit is net een Spitgate, hè, met wie nou vaststaan. Nee, dit is een holwenning. De weermeesten die weer nog eerder, die konden net niet eens een Spitgate bouwen. En die bouwen een hol in een dikswal. Letterlijk een hol. Een hol. In een dikswal. Dus een dikswal bij de sleetloos. Ja? Dat groeven ze uit en daar wennen ze in. Want dat is het verhaal wat je hem hier vertellen willen, hè? We willen vertellen hoe de mensen hier wennen en leven van 1850 tot ongeveer 1950. We beginnen bij de minnetien van de Spitgate en zo staat er gewoon wat beter, die ik mooiere huisjes. En dat verhaal willen we hier zien laten. Kun je even binnen? Ja, tuurlijk. Ja? Is er een thuis eigenlijk? Of? Ja, Sjoerd, die wennen Sjoerd? hier. Sjoerd uit de wal. Woehoe. Hoi. Hoi. Oei, Miranda. Goeiedag. Vind je wel wat krap? Ja, dit is al je wat liedjeren, hè? Ja. Ja. Want dit is echt hoe je wil wennen. Ja. Ja. Het is wel echt ja, sorry dat ik het zeg, maar een hal in de groen. Het is deels onder de groen. Ja. Ja, het is ook groen en nou ja, verder mij wat plagen opzet, maar de ruimte voor mij nou alleen. Ja. Huh? Want wat doe je om onder de kast te komen? Ik ben mollevanger. Oké. Ja, ja. En wil dat wat op het heen? Jawel, jawel. Heden hebben we alle keer, de jonge molen die komen weer en dan snappen we die Ja. en stropen en dan, ja, met de veldjes verkocht, hè. Ja. Daar leef ik van. Simon, dit is wel een skat, hè? Maar ik denk net dat dit de stille skat is waar we nou ziek binnen. Nee, de stille skatten die hebben we ergens anders bewaren. Ja, die kan maar vooruit. Ja. Sjoerd, goeie dag, hè? Hetzelfde. Succes met de man. Jo. Waar ben dit? Dit ben de bed van de familie Borger, die bij in dat hoeske. Ja. Dat is een wenningwethuis uit 1912. Hoes, want toen kwam de Ja, weddingwet in en... 1901 daar kwam de wenningwet en de bedoeling weer dat de mensen dan nog beter huisvest worden. Dat ze uit die Spitgate Ja, gaan ja. en in zo'n huis kwamen te wonen. Oké, en wat is dat dan? En dat is een piekenhok. Op een gegeven moment gaan we een van de beiden trouwen. Kon geen huis vinden hier in de Harkema. En toen ben ze maar in die piekenhok bij een Wie dat letterlijk een piekenhak? Ja, dat was echt een piekenhok en dat hadden ze dus een beetje verbouwd. Ja, Dat is dan het best. nou ja, het was beter dan in zo'n Spitgate, denk ik. Dus Ja, wat dat is betreft, weer. Dat ja. waard heel diep beter, hè? Ja, het werd wel iedere keer beter. Ja. Ja. Dit is de wenkamer. Ja. Hey, goeie. Miranda Werkman. Wel een mening. Goeie. Goeie. Jo, zit hier mooi in de wenkamer van de wenningbouw Wente. Hoe luxe wie dit in die tijd? Ja, dit weer. De meesten konden het net begrijpen. Dat ze uit de modderwijk komen. En ze komen hier te waaien. Je moet zien, een houten vlier en luxe bedden. Dus dit weer voor een heel soort mensen weer een hele verbetering. Dan wie me eens tas zijn dat hier een stille skat wezen zou. Kun je ook met die zien laten? Ja, ik ken die zelden. We hebben hier een bijzondere mooie stille schat. En waar? Ja, Boppe hè? Je Bob op zolder hebben hem. Bob op zolder. Nou, dan maar weer de trap, zie je. Deze kant, Nee, even wachten hier. Ik wil de eerst zien laten het petroliestel wat hier thuis jaren. dat is dit. Dat is deze. En die Scott, Dat is wat die op hoog. zolder. Nou, was mij naar boven daar? Het is veel wel matten, denk ik. Ja, oh, dan vies hem net nog. Matten wat verroer, hè? Ja. Dit is hem. Ja, die is oors als onder, hè? Du hast die oren hard besjong. Maar zoiets, nou dat is prachtig. Maar dit Ik- is een dubbele, dat valt me dan op Een als dubbel eerste. hier. Maar ik ga dus wel een heel groot actie, maar ik ga nog nooit ergens in een museum station. Nee? Echt net. Maar wat zei dat dan? Wat zei het over de meesten die dit Nou. hier of... Dit wie geen arbeiders, hè? Dit wie rijk volk. Dit zou ik zo zien. Oh. Ja, nou dat past net bij ons nou. Nee. We zitten hier in een jarmoord. Ja. Dus we kunnen dit
vaar ik net zien laten. Dit is de Boretti van de jaren 50 misschien wel. Nou, ik denk het wel. Dit is het Jelle Damhoes, hè? Ja, we zijn nu in het Jelle Damhoes. Waar wie dat? Wie belangrijk hè, voor deze streek, voor de meesten? Ja, Jelle Dam had een hele soort dingen voor de Jarmoord. Vandaar dus ik dat we nu in het Jelle Damhoes binnen, want we zitten dus in de Jarmoord. Ja, hij schreeuwde dan stukken in de kranten. Hij kwam zelf uit een Spitgate. Ja. Hij wist omstandigheden. Hij wist precies Mercedes hoe de mensen hier leeft, hoe Jarmoord gaat weer. Hij kwam vast op. Echt, ja. Ja. Nou, zullen we nog in Bobbes gaan? Want daar hebben we de twarreskot. Kost mij? Ja. Nou, dit is nou de twarreskot die ik hem zien laten wil een meidenkast. Een meidenkast? Ja. Wat is dit dan? Hoe werkt het dit? Nou, dit weer dus op de farm bij de boer ontwerp moest. Ja. Dat gingen we vroeger van maaien heen, dat Ja. we aan de uitbesteed. Ja. Nou, dan weer dit het enige wat ze dus bezitten. En zo gaan ze dus Je moest al haar spul hier in. al haar spul in. Hier kozen dus. Nou, al haar spul, ze vallen wie dat net dus. Nee, maar een licht beetje ondergoed erin. Ja? Ja. Dan had je een paar haken, daar kon nog een schelp aan hangen of een jas. Maar dit namen ze dan mooi. Ja, zo. Achter hier zit een touw om. Ja. En dan hier het biasdel. Ja. En dan zouden ze me op een rij mij naar die ooradres in de maaien. Gaat dit verhaal alleen nog over de faam? Nee. De jongens gingen ik wel wat, maar die gingen soms net zo volle. Maar de jongetjes die moesten ik ontwerken. Ja. Ja. En het weer net, als ze dus zijn, als je bijna 14, 15 jaar, 12 weer, dan moesten ze er al uit. Want dan gingen ze één minder bij de tafel om te eten. Ja. Ja. En dat is ik mijn jonkie, wat ik zeker weet, als het weer is. 12 uur moest je eruit van zijn heid mem om bij de boer te werken. En hoe gaat het bij die boer? Net goed. Werkje, zwier werkje. Hij ging een grote molen, want dat mocht net, hè? Nee. Toen wist niks. Ja. Je vertelt me zo'n soort emotie, je weet wat het is. Ja, Waar is het? dat was mijn heid. Dat wie je houdt. Ja. Het trekt me nog. Dan gaat dit verhaal ook over vernedering. Ja. Het is jouw persoonlijke Ja. schat eigenlijk. Ja. Dank u wel. Nog een stille schat. Ja. Maar wat is dit, Willem? Kun je er iets oplezen, shippen of... Ja, dat kende ik op. Ik wist het ik net. Oké, gelukkig. En hoe ben je erachter gekomen? Ik ben erachter gekomen dat ik het net wist, maar dat ik het mij nam naar het bejaardenhuis. En daar had hij me verteld, de Molly net, ja, maar de vrouw vertelde me, Willem, het is een treetje. Wist je wat een treetje is? Ja, beetje iets opzetten, denk ik, maar... Ja, dat had het wel goed. Maar wat zegt erop? Pan? Maar dat wist ik het nog net. Nee. Nee. Toen zei het Willem, als striekenmast, dan moet het strikje maar een plakje hebben. Oh, een strikiezer. Ja, ik strik nooit, hè. Dat weet ik niet, dat soort dingen. Nee, dat kan ik weer nou. Nee. Maar dit broekte dus vroeger. Je kwam dus het kwaltje in, het vuur, Ja? ja, en dat gleun hiet weer. En Moest je ergens op steen? Ja, en dan weer ontstrikken. Dan kost het net eigen geld zetten, dan verband het nou. Dus toen ging dit ging de betocht. Gingen ze zelf maken dus? Zelf maken, een treetje, werd dus het strikje erop koer. En waarom is dit een stille schat? Waarom dat je dit niet zien? Dit is een schat, ik wil maar zeggen, omdat ik haast nog nooit wist wat het weer. Dus het is je lezen blijven. Je moest er eerst achter komen Ik wat moest- het weer. Ik moest er eerst achterkomen wat weer. Ja. Ja. Dus ik neem wat van daar. Je kan er wel wat chillen, maar dan moet je toch wel weten maar zeggen wat het is. Ja, dat is wel handig, ja. Ja? En als je dan weet maar zeggen wat het is, dan kan je erover vertellen. Dus vandaar dat dit keer de steenbleun is. Oorwieke ben ik in de Kroethof in Boetenpost en daar zul ik letterlijk graven matten voor de stille schatten.
Dit programma waard mij mogelijk maken door de museumvereniging.